Vandaag is Epifanië, de verschijning van Christus. En uit 1 Johannes 2 vers 8b, de duisternis gaat voorbij en het waarachtige licht schijnt reeds. De duisternis gaat voorbij en het waarachtige licht schijnt reeds. Ik lees u uit Psalm 84 vers 13. Heer der Heerscharen, welzalig de mens die op u vertrouwt. Heer der Heerscharen, welzalig de mens die op u vertrouwt. En uit Matteüs 2 vers 10 en 11. Toen de wijzen de ster zagen, verheugden zij zich met zeer grote vreugde en gingen het huis binnen. En ze zagen het kind met Maria, zijn moeder, en zij vielen neder en bewezen hem hulde. Toen de wijzen de ster zagen, verheugden zij zich met zeer grote vreugde en zij gingen het huis binnen. En zij zagen het kind met Maria, zijn moeder. En zij vielen neder en bewezen hem hulde. Hemelse Vader, we brengen u lof. We brengen u eer. We verhogen u. Want u alleen bent bij machte, Heer, om wonderen te verrichten. Om ons alles te geven wat wij nodig hebben. Als wij op u vertrouwen, dan zien wij wat u allemaal doet. Zo kijken we weer naar de dag, o Vader. Dit is de dag die Gij ons geschonken heeft. En wij verheugen ons en we zijn blij. Want we hebben weer een dag gehad. Vader, wij verhogen U. Net als de wijzen die Uw ster hebben gezien. En verheugd waren. Hoewel U een kind was in een kribbe. Geloofde zij dat U de redder was. Zo geloven wij en weten wij, Heer, dat u de redder van zielen bent. Dat u gekomen bent om de bedroefden te troosten. Om de zieken te genezen. Om degenen die niet weten waar ze moeten beginnen vandaag. Om hun pad te verlichten, net als u ons pad verlicht. Dank u, Vader. Vader God, we willen bidden, we willen strijden, we willen geloven. En we vragen u, Vader, om uw zegen. Mogen uw liefde ons omstralen en mogen die liefde ons vasthouden, zodat wij ook anderen liefde kunnen geven. Dat wij barmhartigheid kunnen tonen aan anderen, zoals u barmhartig bent, o Vader. Dank u daarvoor. Dank u dat u onze zonden vergeeft. Dank u dat u ons beschermt. Dank u dat u ons verlicht. En dat wij mogen weten dat er hoop is. Een hoop voor de toekomst. Gaat u met ons mee, Vader. Wij verlangen naar u. Wij verlangen naar uw komst. Kom spoedig, Heer. Dit bid en smeken wij u uit genade. Om uw Zoon Jezus wil. Amen, ja, amen.